Nou, ik woon hier aan de Doormanstraat 8. Ik heb een hond die is maandagavond of maandagnacht overleden. Met behulp van de brandweer heb ik die hond op de erf gelegd. Met een laken eroverheen om te beschermen. En dinsdagochtend heb ik de Selima de hele ochtend gebeld. Ik kreeg geen verbinding, ik kreeg alleen muziek te horen. Omdat het uitbleef een verbinding heb ik het gemeld bij de politie. De politie zou ook de Selima bellen. Maar ik heb geen resultaat gezien van niks. Vandaag in de ochtend heb ik om 8:30 gebeld naar de Selima weer. En toen bleek ze wel bereikbaar te zijn. En toen vertellen ze me, ze kunnen die hond niet ophalen vanwege personeelstekort. Ik vind het heel vervelend, want die hond ligt hier. Hij is nu aan het uitzetten. Vocht komt eruit, vliegen eromheen. Dus het is op mijn erf onhygiënisch en die lucht dringt door in mijn huis, tot in mijn slaapkamer. Het verhaal dat ze geen voldoende personeel hebben, betrek ik in twijfel. Want ik weet wel dat ze personeel hebben verdeeld, maar ik heb kritiek op het beleid. Alle besluiten worden ad hoc genomen. Als er een probleem is, dan zoeken ze gauw een oplossing, maar het zijn geen oplossingen op lange termijn. Want deze ervaring heb ik al jarenlang hier met de Selima. En ze zeggen, er zijn maar 2 mannen die dat doen. Dit probleem is bij hen al lang kenbaar. Ze hadden al lang daar voorzieningen voor moeten treffen, dat ze meer mensen kunnen inzetten. En ik wil weten of wat dienstvolksgezondheid gaat zeggen als ze deze situatie zien. Want die hond is nu vocht aan het loslaten met een heleboel vliegen eromheen.